Zeeuwen maken zich zorgen over een grote computerhack bij Delta Mobiel, waardoor hun klantgegevens op straat liggen. Ik denk, zou dat niet waar zijn? Ik denk zo, ja, integer de firma, maar helaas toch gelukt, hè? En verder in deze Zeeland nu. Extra beveiligde gevangenis weer uitgesteld. En Zeeuwse huizen blijven prijzig. Goedenavond. Zeeuwen reageren geschrokken op de diefstal van persoonsgegevens bij Delta Mobiel. Naam, adresgegevens, geboortedatum, telefoonnummer en bankrekeningnummer zijn door criminelen gestolen. Om hoeveel mensen precies het gaat, dat kan Delta niet zeggen, maar dat er veel Zeeuwen zijn getroffen, dat is wel duidelijk. Delta is een onderzoek gestart naar de diefstal van de duizenden klantgegevens. Het gehackte platform is inmiddels offline gehaald. Delta wil gedurende het onderzoek niet reageren. Gedupeerde klanten van Delta Mobiel zijn per mail gewaarschuwd en worden doorverwezen naar een website met informatie. Ik was best wel geschrokken. Ik dacht van ja, wat gaat er gebeuren met al mijn gegevens? Ja, maak je toch wel zorgen om. Wij hadden net ons aangemeld om de mobiel het abonnement over te zetten. En wij zitten net in die hack. Ik denk, zou dat niet waar zijn? Ik denk zo, ja, integer de firma, maar helaas toch gelukt, hè? Door de hackers in te breken. U heeft een brief gehad. Welke maatregelen heeft u nu genomen? In de brief werd aangegeven dat we op dit moment geen maatregelen hoeven te ondernemen, maar wel opletten dat in verband met mailtjes. Ik ben niet meer van plan om op een link te drukken die niet vertrouwd is. Dus echt alleen maar van familie of een bekende en voor de rest niet. Je gegevens liggen wel op straat voor de criminelen, dus ja, het is wel een beetje oppassen. Als ik papa nu een rare mail krijg of iets via mijn mobiel enzovoort, dan ga ik niet of nauwelijks op reageren. En heeft u bijvoorbeeld ook uw wachtwoord aangepast? Dat was niet nodig, stond in de mail. Ja, naast mij staat cyberexpert Erik-Jan Koedijk. Niet reageren, hoeft niks te doen, maar u zegt toch je wachtwoord veranderen. Ja, op het moment dat er een hack is geweest bij een organisatie waar je een account hebt, is mijn advies altijd gewoon je wachtwoord wijzigen. En het is ook een goede aanleiding om van die ingewikkelde wachtwoorden ook eens een keer een simpele wachtwoordzin zoals ik hou van Zeeland te maken. Wat vaak vele maten veiliger is dan je huidige wachtwoord. En geldt dat ook bijvoorbeeld dat je in dit geval dan ook beter bijvoorbeeld je wachtwoord van je bankgegevens maar beter kunt veranderen nu? Nou, vaak heb je een e-mailadres staan, bijvoorbeeld in je Delta Mobiel. En dat is vaak je Gmail-adres. Daarvan zou ik met name je wachtwoord veranderen. Want inderdaad, bij de hack zijn ook bankgegevens van klanten buitgemaakt. Ja, en wat voor financiële gevaren zitten daarin? We vroegen dat aan de Nederlandse Vereniging van Banken. Met die gegevens kunnen ze ook gaan inzetten voor phishing. En ze hebben natuurlijk je naam, dus ze kunnen ook een gepersonaliseerde phishingmail aan je versturen. En dan kunnen ze gaan vissen naar bijvoorbeeld aanvullende persoonlijke gegevens, maar ook naar je inloggegevens van je internetbankieren. Nou ja, en als ze die hebben, dan kunnen ze natuurlijk in je eigen bankomgeving komen en vanuit daaruit ook geld gaan overboeken. Ja, dus financiële risico's, maar volgens u zit er nog meer inderdaad aan, hè? Nou ja, je kunt ook telefoontjes krijgen. Kijk, ze gebruiken die gegevens om jouw vertrouwen te wekken. Bijvoorbeeld, zoals de Nederlandse Vereniging van Banken zegt, een phishingmailtje te sturen om jou te verleiden op een link te klikken. En ja, dat moet je gewoon niet doen. Maar even voor de duidelijkheid, voordat er misschien te veel paniek ontstaat. Het is niet zo dat mensen nu hun bankrekening dat die wordt leeggehaald of dat met die gestolen gegevens valse paspoorten kunnen worden aangemaakt. Nee, heel vaak liggen deze gegevens al op straat. Maar toch, zo'n zaak als dit, dat gaat misschien, tienduizenden Zeeuwen hebben een mail thuis gekregen. Bent u ooit zo'n grote zaak tegengekomen? Ja, het gebeurt regelmatig dat dit soort hoeveelheden data worden gestolen. Absoluut. En maakt u zich daar zorgen over? Ja, zorgen, het is bijna gewoon geworden. Maar de gewone Nederlander is niet zo bezig met wachtwoorden wijzigen. En daar maak ik mij zorgen over. Wachtwoorden wijzigen dus? Wachtwoorden wijzigen en tweestapsverificatie activeren. Dus dat je via je mail nog eens een keer een extra code moet gaan invoeren? Ja, of via sms. Dat je als een hacker jouw wachtwoord hebt en jouw loginnaam, dat je dan nog een code moet ingeven. En ja, dat kan die hacker niet. Dus komt hij of zij jouw account ook niet in. Erik-Jan Koedijk, dank u wel.
De bouw van het nieuwe justitieel complex in Vlissingen loopt weer 2 jaar vertraging op. Dat meldt minister Frank Weerwind van Rechtsbescherming. Voor de vertraging worden verschillende oorzaken genoemd. Zo zijn bouwmaterialen door de oorlog in Oekraïne duurder en is het bouwtraject ingewikkelder geworden. Ook onduidelijkheid over stikstofcompensatie zorgt voor extra vertraging. Het complex met de extra beveiligde inrichting, de EBI, en een rechtbank zal nu op zijn vroegst pas halverwege 2030 klaar zijn. De voorbereidingen voor het complex gaan wel gewoon door. Zo is vandaag gestart met een onderzoek naar explosieven op de plek waar het complex moet komen. Op Zeeuwse basisscholen staan binnenkort niet alleen leraren voor de klas, maar ook pedagogen. Dat is een oplossing voor het lerarentekort, maar verbetert dan ook de kwaliteit van het onderwijs, omdat pedagogen nog meer weten over de opvoeding en ontwikkeling van kinderen dan leraren. Bij een basisschool in Terneuzen zijn ze alvast aan het proefdraaien. Bij de Stelle Zeemeeuw staan er nu alleen leraren voor de klas, maar straks deelt de leraar het klaslokaal met een pedagoog. En dat is nog wel even wennen. De pedagoog in het onderwijs is niet een functie die al bestaat, zeg maar. Dus voor mij en het team is het nog wel heel erg zoeken wat mijn taken eigenlijk precies hier op school zijn. Maar ja, ik probeer me voornamelijk bezig te houden met dus de sociaal-emotionele ontwikkeling en met het gedrag van de leerlingen. Het is een proef van de HZ samen met scholenkoepel Elevantio. De combinatie van een docent met een pedagoog moet zorgen voor nog beter onderwijs. Kind komt pas tot ontwikkeling als hij goed in zijn vel zit. Nou, dat stuk vraagt gewoon heel veel aandacht van leerkrachten. Daar worden de leerkrachten ook zeker op getraind, voor opgeleid. Maar je merkt ook dat didactisch stuk gewoon heel veel aandacht vraagt. Ja, dan is een pedagoog in de klas gewoon heel fijn. Want dan heb je ook gewoon iemand die het sociaal-emotionele stuk kan aanpakken in jouw klas. Zonder dat je daar ook nog eens als docent heel veel extra voor hoeft te doen. Dan kan je als pedagoog je vooral richten echt op de kinderen zelf en het welzijn. En dan kan de leraar zich natuurlijk gewoon makkelijker focussen op rekenen, taal, spelling, dat soort dingen. Maar het moet vooral ook helpen tegen het lerarentekort. En dat is hard nodig, want dat lerarentekort wordt de komende jaren alleen maar groter. Als je het omrekent naar voltijdbanen gaan ieder jaar zo'n 100 Zeeuwse basisschooldocenten met pensioen, terwijl er maar zo'n 50 van de Zeeuwse PABO afkomen. En dus wordt er hard gezocht naar oplossingen. Het is heel belangrijk om te zorgen dat we het zo organiseren met elkaar, dat we met de leerkrachten die er zijn, ook het onderwijs goed kwalitatief kunnen vormgeven. En dat kan door middel van andere disciplines in je organisatie en je school te halen, denken wij. De proef begint klein met 1 pedagoog op 1 school. Maar het is de bedoeling dat als het werkt straks meer scholen pedagogen in gaan zetten. Dat zou natuurlijk heel mooi zijn, dat je vanaf hier klein startend een soort olievlek kan zijn. En ook daardoor de leerkrachten weer kansen biedt op, oké, we hebben niet gelijk een doos met leerkrachten die afstudeert en waardoor het lerarentekort opgelost wordt. Maar we kunnen op heel veel andere manieren ook bijdragen aan beter onderwijs. Ik denk dat je daar als pedagoog wel echt een rol in kan betekenen. Ja, dus jij hoopt dat dit navolging krijgt, om het maar zo te zeggen? Ja, zeker weten. Ja. De Zeeuwse woningmarkt is aan het veranderen. Er staan steeds meer huizen te koop en deze woningen staan ook langer te koop. En de tijd van flink overbieden om kans te maken op een huis, die lijkt ook voorbij. Er wordt echt nog wel boven vraagprijs geboden. Alleen niet meer zo hectisch als dat het was. Soms 10-20% met uitschieters. Ja, dan zeiden wij ook op kantoor van jongens, dit kan eigenlijk niet. Dus nu zien we dat het echt weer een stuk gezonder wordt. Overspannen. Dat was de woningmarkt de afgelopen 2 jaar. Die tijd lijkt voorbij. En dat merken de makelaars in Zeeland ook. De mensen vallen niet meer over elkaar heen om een bod te doen. Waar we een aantal maanden geleden bij een nieuw pand 20 kijkers in een week hadden. Daar hebben we er nu misschien nog een stuk of 4, 6 en in sommige gevallen minder. En mensen zijn ook wel wat kritischer. Dus de woningen met een goed label, die verkopen nog steeds vlot. Maar de oudere woningen, gezien de huidige energieprijzen, met een misschien wel te hoge prijs, ja, die blijven dan af en toe toch even te koop staan. Dat klopt. In de cijfers van de afgelopen tijd is te zien dat steeds meer huizen te koop worden aangeboden. Het aantal huizen dat langer dan een maand te koop staat, neemt ook toe. En met name starters die al een jaar op zoek zijn naar een woning, die komen nu tot de conclusie dat waar ze voorheen voor 1,5% een hypotheek konden sluiten, moeten ze nu bijna 5% hypotheekrente gaan betalen. Dus dat zet wel dat maakt wel dat mensen even pas op de plaats maken. Toch is de verwachting niet dat de markt gaat terugkeren naar de situatie van een paar jaar geleden. De reden daarvoor is schaarste.
Er komt relatief weinig nieuwbouw bij. Dus de vraag blijft groter dan het aanbod. Er is een grote groep, die moeten wel. Jongelui die bij pa en ma weg willen. Mensen die gaan scheiden, die moeten vanuit een groot huis allebei een wat kleiner huis hebben. Dus ja, die vraag blijft. De tijd van flink overbieden lijkt dus voorlopig voorbij. Maar de huizenprijzen blijven voorlopig hoog. En in elkaar stortende markt zien de makelaars nog niet gebeuren. Huizen tot 3 ton, 3,5 ton. Ik verwacht niet dat daar de komende tijd, noem eens wat, 10% afgaat. Nee, ik geloof er niks van. Nee. Er is nu nog steeds weinig keus. Dus ik verwacht dat de prijzen stabiel of misschien ietsjes zullen dalen. Maar absoluut instorten, dat verwacht ik niet. Maar goed, je weet het nooit. Dat hebben we de afgelopen periode ook gezien. Het was een regenachtige dag vandaag in heel Zeeland. De temperatuur kwam niet boven de 7 graden uit. En ook morgen zijn er buien, zelfs lokaal met wat natte sneeuw. En ondanks dat de zon er dan soms wat tussendoor komt, wordt het wel kouder. En daarna beleven we, als het goed is, een paar drogere dagen. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.